Zelf iets voorbereid. Het schijnt dat de Exodus nogal leeft onder de dichters. Want mijn gedicht heet Post-Exodus. 2 kerkbanken voor mij. Bewegelijk klein kinderkopje. Grote donkere ogen in stille verwondering. Alles is hier hoog, koud en stil. Vreemde vogels zwerven hier. De houten bank is hard, de speen in haar mond warm en zacht. Moeder zingt schuw wonderlijke woorden, met ogen zo ernstig. Jij droomt weg in je kleurige kinderwereld. Haar zacht bruine arm tilt je behoedzaam door deze vreemde ruimte. Naar werelds woede en doorstaande exodus. Deze moederarmen, losgeslagen van haar vaderland. Zwervende vogels op drift. Haar enig houvast, dit broos eiland van liefde. Mijn volgende gedicht gaat over afscheid nemen van iemand die dementie heeft. En dat kan jaren duren. Licht. Heel stilletjes vertrok jij, stap voor stap, om ons te laten wennen dat jij bent gaan wonen in een land waar lang vergetenen zijn en niet zijn. Stemmen zonder naam die zeggen te zijn wie jij niet ziet. Zij die je aankijken vervloeien. Vader, broer, minnaar, wie raakt jou aan? Behendige handen ontkleden. Jij zit naakt en wordt gewassen. Waar begint en eindigt jouw lichaam? Wanneer wordt het hun? De grens van je papierdunne huid vervaagt. De kus op je wang voelt intiem als van een geliefde. Een blauw geaderde hand streelt, je tast naar herkenning in een vervreemd gezicht. Het fluistert, mijn engel. De stem die weet wat jij moet zien. Een laatste winterroos, zwermende vogels. Verwonderd veeg je zijn tranen weg. De nacht valt en jij wordt licht. Ik heb veel geschreven de afgelopen jaren over de oorlogen die gaande zijn. En waar ik het meest moeite mee heb zijn kinderen in de oorlog. En ik voelde me zo wanhopig over de kinderen van Gaza dat ik dacht, laat ik een wens voor ze schrijven. Bismillah voor de kinderen van Gaza. Laat mij je dragen. Je in mijn armen verwarmen. Je tranen wissen en kussen. Ik zie jouw ogen, gebroken, verbijsterd, verblind, in stof en bloed, onschuld vermorzeld. Laat mij je wiegen, zacht voor je zingen en wenen, om jouw liefste in één klap verdwenen. Ik zal je troosten, tot je ogen weer leven, je wonden zich helen. Ik zing je een kamer, met je broers en je zussen. Een moederlach vult de ruimte met licht. Ik zing je een vader, zo gul als de zee. Hij is de rots, de visser, een veilige boot. Laat mij je voeden, je veilig omarmen, dan kus ik je tranen, dan kus ik je ogen en droog ik je tranen en wieg je in een hemelse slaap. Zing je van melk en van honing als balsem voor smart en zing je een toekomst, een thuisland van vrede en plant zaad van de liefde in jouw gehavend hart. Wat mij ook aan het hart gaat zijn vrouwen. Ik ben zelf een vrouw. De opkomst van de manosfeer, de rechten van vrouwen die teruggedraaid worden, feminisme waar we voor gestreden hebben in de jaren 60. Bizar genoeg is het allemaal weer nodig om dat aan de orde te stellen.
Ik heb nog 2 gedichten, ik weet niet hoeveel tijd ik heb, maar ik wil beginnen in ieder geval met Femina. En Femina gaat over iets waar we de laatste tijd gelukkig meer over hebben. Dat is namelijk over de overgang. Ik zie hier wat vrouwen zitten die er misschien ook wel mee te maken gehad hebben. Het is een donderslag bij heldere hemel. Femina. Wij wachten, wij weten. De pijn, het chagrijn, de splijtende koppijn, de krampen tot kotsens toe, onverwacht of eindelijk, maar het komt. De rode zee, Eva's vloek, code rood, mijn dagen, mijn dingen, rood licht, de rode vloed, lid van het rode kruis, onrein vloeien, het roosje gaat bloeien, bloedgod, o bij Marie, de rode loop, Bloody Monday, de Japanse vlag, rode draak, een bloedlip, Dracula's bruid, Shark Week, surfing the red tide. 132 maanden, 11 jaar van een vrouwenleven, onze natuur, wij bloeden. Tot het stopt. Met horten en stoten, de fuckable age en het baren voorbij, slapeloos en zwetend de nacht door, veranderend in een snerpend serpent, ontroostbaar om een dood vogeltje met droge doos en haar op de bovenlip, leeggedronken borsten en broze botten, tellen wij vrouwen onze zegeningen. Wij wachten niet meer, wij weten. Hoe korter de groei, hoe korter de snoei, hoe sterker de groei. Gestaald door de jaren zien wij het verschil. Huilend van het lachen omdat alles uiteindelijk naar het zuiden zakt, valt het blad van de mond, verdomd, verlost van de vloek die schoonheid brengt. Met haar op de borst vieren wij het stijgend testosteron, van maagd en moeder naar onbeschroomd loeder. Dit bloed bruist, ontembaar, onverwoestbaar, uitmondend en uiteindelijk alleen zichzelf. Gaan we nog één doen? Ja, We gaan nog even door met het vrouwenverhaal. Return van Dolomina. Dit is voor vrouwen die vechten, voor vrouwen die strijden, die weigeren te buigen, die weigeren te lijden. Jij kan niet bepalen, jij kan niet dicteren, je gaat mij niet vertellen hoe ik moet marcheren. Gesterkt, uitgebroken, staan wij op de scene. Wij zijn nu de storm, een powerful queen. Jouw stem is een wapenvrouw, jij weet wel beter. Ga spreken, ga schreeuwen, laat ze het horen. Feministen zijn terug, de toekomst herboren. Stop. Klaar met de blikken, klaar met de kreten. Klaar met de mannen die fluiten als teken. Klaar met het sissen en het geloer. En als je niet omkijkt, dan roepen ze hoeren. Klaar met de huisarts die zegt, ach ja, lastig. Klaar met de baas die jou ziet als onmachtig. Klaar met de keuzes die niet van mij zijn. Klaar met die blik, die kwijlende mond. Met zijn gore grapjes, het glazen plafond. Klaar met de misogyne en met alle haat. En klaar met de vraag waarom je zo praat. Klaar met de keuzes die niet van mij zijn. We breken de muren, we schudden de steiger. Mijn buik is mijn recht. Ik draag of ik weiger. Van lustobject en vrouwenhaat. Van sexy naar oud, van hot naar te laat. Wij spelen dit teetspel niet langer mee. Ik ben hier, ik ben echt, ik ben vuur en ik heb macht. Mijn lichaam, mijn regels, nooit meer verkracht. Stop. Jij kan niet bepalen, jij kan niet dicteren. Jij gaat mij niet vertellen hoe ik moet acteren. Gesterkt, losgebroken staan wij op de scene. Wij zijn nu de storm, een powerful queen. Jouw stem is een wapenvrouw, jij weet wel beter. Ga spreken, ga schreeuwen, laat ze het horen. Feministen zijn terug, de toekomst herboren. Dank jullie. Het was mij een zeer groot plezier om hier met jullie te zijn en met de Eldersdichters. De uitnodiging die ik straks al uitsprak geldt van harte. Jullie zagen al onze dichters zijn helemaal niet Amsterdamse dichters. We komen van alle hoeken en gaten, we gaan alle grenzen over. Kom naar Amsterdam als je dat leuk vindt. Verzamel een auto bij elkaar en ga met z'n allen erin zitten. En kom vooral naar de Eldersdichtersmiddagen. Die zijn iedere derde zondag van de maand. Van harte welkom. Doe hoor!